vroeg op met mijn Dallas. Ik lees binnen die schiemen terwijl ik trap in die Dallas. Ik ging die kracht weg in jou, na ja, ik get ballas. Salut voor al mijn gazi en die Zulus wat gevallen. In fok hij fight lezen, los jou in een koude brein. Een gouden zijn, gepenzula op een gouden brein. Die is op een andere lijn, die wordt zich overkijn. Die wens je ouwens van dela, ik is een gouden lijn. Raak wijs van mijn zijn, stijlie in de steeksen. Al mijn honden zo'n af kan mijn dela bij die keitsen. Honden in die steeksen, dit een fucking kool. Als je een gazi op die alla maak je nummer vol. Mama maak je folie. Voor waar wil je sapela? Waarom moet mijn tota? Voor wat wil je sapela? Wat dan is je? Dat je sapela? Ay, ya pa tayo sa pila. Ay, tayo sa pila. Sa'yo sa latini. Ay, tayo sa pila. Ay, kailangan ko. Yung tagkala is dat als de grote rasom. En elke blik wat ik stem, wordt zijn het